2, 1. Ja. CBS De Sprankeling in Dan Boord wrijdt het uit. De wie al een skoft rond het te kwart. Freed zette de bouw officieel uiteen met het feestelijk ontbleertje van het bouwboerd. Opvallend is dat de squallen nog maar een paar jaar iepen is en nu al te liets wie. Dat is natuurlijk wel bijzonder. Een paar jaar nadat er de stad bij hebben destijds hebben goed gezien naar de prognoses. Wat is het vooruitblik? Wat voor wenningen komen er bijvoorbeeld bij in onze gemeente in Dan Boord? Wat er staan ik weer lekker mee horen. En wij dachten dat we toen een ruim genoeg school bouwd hadden. Maar toch blijkt nou weer dat er meer leerlingen komen dan we dachten. Maar op zich ben je er ook wel blij bij. Want dat is ook wel een goed teken. Hè? Dus dat de regio belegering is ook net een goed teken. Krimp klinkt net goed. We zijn blij dat we daar van af binnen. En dat je er toch volop bij bent die er een plekje hebben deze school. Directeur Mark Stallinga is toch tegenblijd met de uitbreiding. Ik ben een groeiende squallen en dat heeft erin resulteert dat wij op dit moment zeg maar oren rond de broeken moeten als leslokaal. Maar stinken de kantine van campus Dan Boord, het technieklokaal, het speellokaal. Niks ten nadele van de kantine van de sporthal van campus Dan Boord, maar bij hem had natuurlijk les in een leslokaal en net in een speellokaal. Waar eigenlijk gymnastiekplak vindt of een sporthal kantine waar de oorsmeestingen een bakje koffie of een biertje zitten te drinken. Dus bij hem moet gewoon ik faciliteerd worden zeg maar in het leren. Die hield ik voor uw collega's en de leerkrachten hebben gewoon een goede werkplak nodig. Dus uw collega's en de BN die krijgen er een heel mooi plakje van weerom. De directeur verwacht het dat ze de komende tijd wel goed zitten wat rond gaat in Dan Boord. En dat er net nog eens een uitbreiding nodig wezen zal. Het gaat om het feest, zou ik dat heel leuk vinden, maar je moet natuurlijk de dingen wel goed van en zeker ik verstandig maar yield omgaan. Dus ik ga ervan uit dat wij maar de ronde die we nou hebben, dat we daar de komende jaren wel mee te voeten kunnen.